Het werk in de winkel en de distilleerderij gaat van de morgen gewoon terug. Maar de onwissigers bij de 6 werknemers en alle orenbelutsenen is vielber. Ik probeer met mijn eigen motivatie en mijn enthousiasme de club bij elkaar te houden. Goed iedereen op de hoogte brengen van wat er speelt per dag. Dat is nu afgelopen week, doen zich een aantal ontwikkelingen voor. Maar steeds als ik iets hoor of verneem, omdat we zelf dat hebben uitgevogeld, zeg ik er wel elke keer bij, het kan over een uur weer anders zijn, want ik heb geen idee. Weduwe Joustra werd in 1981 aan Dirk Zwager verkocht door heid Jaap Sonnenberg. Maar zo'n tijd bemoeide het Schiedamske bedrijf hem kwalijk met de dijstige gang van zaken. Helene wist dat Dirk Zwager minder tijden terugmaken. Maar dat er sprake was van een faillissement, moest ze uit de kranten vernemen. Dat was natuurlijk erg plezierig geweest als wij daar vanuit de directie goed in betrokken waren. Ik ben buiten de 60 generatie statutair directeur en beslissingsbevoegd, maar wordt niet op de hoogte gehouden van deze recente ontwikkelingen. En ja, dat raakt uiteraard zeker. Vraag is van Cels Wol, hoe nou verder? Weduwe Joustra is een zo'n bedrijf. En de kans lijkt grut dat er een trust staat worden maken kan met een nieuwe eigenaar. Er zullen verkopen plaats gaan vinden van alle dochterondernemingen. Daar zijn wij er één van. Ja, die onderhandelingen die zullen met de bank verlopen. Dus het is de grootste zaak dat we zo spoedig mogelijk aan tafel zitten bij die partijen. Het bedrijf zelfskeerpje is echt nog een mogelijkheid. Dat was nooit bespreekbaar. Nu, in een week gebeurt dit. En het is niet alleen meer bespreekbaar, maar ook nog werkelijkheid geworden. Dus daar gaan we op anticiperen. En mijn grootste belang is dat wat wij maken en wat in die fles zit, dat dat onveranderd blijft. Waar en hoe dat dan ook maar gaat gebeuren. En de allermooiste is natuurlijk als de weduwe Joustra in Friese handen blijft. De sympathie voor het bedrijf is grut. Bemoedigende berichtjes en wensken streamen de hele dag binnen. En wils wij filmje wordt er samen een taart bezorgen. Toch kan Sonnenberg er ijs net van sliepen. Maar zien de historie en de traditie van het bedrijf is haar betrouwen in een goede oor in grut. Ik heb er volste vertrouwen in dat het goed komt. Zeker ook met wat er gisteren is losgebarsten, ook in de social media. Het is hartverwarmend hoeveel reacties en mooie berichten er komen. Ook de steun. Ik heb nog niet de mogelijkheid gehad om erop te reageren. Maar ik kan alleen maar zeggen, blijf drinken, blijf die weduwe inschenken. Want ze is het waard. Ze leeft en het komt goed.